Video gemaakt over mijn dieet, over hoe ik eet en mijn eetgewoontes. Ik vertelde jullie toen dat ik 3 keer op een dag eet. De reden dat dat lukt is omdat ik altijd heel zwaar ontbijt. Denk nu niet aan enorme rijsttafels of zo die ik naar binnen werk. Ik eet altijd gewoon een goed ontbijt wat heel erg vult en waardoor ik dan echt misschien 5 uur wel vol zit of zo. Ja, ik kon er toen nog niet heel erg veel op ingaan, aangezien ik natuurlijk niet een te lange video wilde maken. Maar ik dacht toen, laten we dat maar gewoon vandaag doen. Ik had het erover dat ik dus in de ochtend altijd smoothies maak. Ik ga jullie dus nu ook 3 verschillende smoothies laten zien die ik altijd maak voor mezelf. Ik hoop dat jullie daar dan inspiratie uit kunnen halen. Als eerste wat ik nog even wilde zeggen tegen jullie is subscribe. Want ja, waarom niet? En dat vind ik leuk. Dat vind ik gezellig. Laten we beginnen. Als ik dus zo'n smoothie maak, jullie moeten wel weten dat ik eet het niet als een smoothie zo, gewoon uit een glas en dan drink ik het op. Ik gebruik altijd mijn smoothies in plaats van yoghurt. Maar daar doe ik dan vaak eigen granola doorheen of andere dingen en dan eet ik het gewoon zo op. Dat zorgt er dus ook weer voor dat het nog meer vult, omdat je er ook nog haver in doet en dat soort dingen. Maar dat laat ik jullie allemaal nog zo meteen zien. De basis van mijn smoothies zijn altijd, sowieso altijd banaan. Als je de banaan ook nog eens in de vriezer gooit, dan krijg je echt een soort van milkshake structuurachtig iets. Maar ik gebruik ze ook heel vaak gewoon rauw, gewoon normaal. Wat ik nog meer in mijn smoothie doe is bevroren groentes uit de diepvries van de supermarkt. En ik weet dat die allemaal wel kort geblancheerd zijn, dus die zijn dan heel kort gekookt. Ik heb ook wel eens rauwe groentes ingevroren en ze dan in de blender gegooid. Maar als je niet zo'n hele sterke blender hebt, en ik heb niet echt een hele sterke blender, dan krijg je een beetje van die klontjes. Ja, klontjes, maar je ziet dan gewoon de stukjes broccoli zitten en zo. En als het heel kort is geblancheerd, dan kan je ze gewoon in de blender gooien. En dan wordt het gewoon heel mooi, een hele mooie gladde structuur. Ja, dat vind ik gewoon heel chill. Maar je kan ook gewoon je groentes rauw invriezen als je daar gelukkig van wordt. Ik hou je niet tegen. Maar ja, dus banaan, groentes gooi ik erin. Water of een ander vloeistof. Sommige mensen vinden het fijn om een notenmelk, weet je, amandelmelk of sojamelk of zo erin te gooien. Het ding is alleen dat, ja, als je kijkt op een pak amandelmelk, er zit zo weinig amandel in. Het is bijna schofterig dat ze hier meer geld voor vragen. Het maakt niet uit. Je kan gewoon water gebruiken, want vaak gebruik ik ook nog noten in mijn smoothie. Dus dan maak je eigenlijk al bijvoorbeeld amandelmelk. Als je water en amandelen in je blender gooit met al die andere dingen erbij, dan ja, krijg je praktisch hetzelfde. Dus doe vooral niet te moeilijk, jongens. Dus water. Ik doe net alsof ik tel, hè? Maar ik tel helemaal niet, want ik was al bij 3. Toch? Groente. Nee. Banaan, groente, water. Iets vettigs. Eigenlijk altijd avocado. En daaromheen gooi ik mijn andere ingrediënten. Dat is gewoon een hele lekkere basis om te gebruiken. Je hoeft er geen avocado in te doen als je dat te vet vindt. Dat kan ik begrijpen. Maar doordat het vet is, blijf je wel langer vol. Dus ja, het is een beetje wat je wil. Kies of delen. Nou, ik kan al heel erg veel over lullen. Maar laten we maar gewoon beginnen. Ik ga 3 smoothies laten zien. En de eerste is een Nutella smoothie. De tweede is een matcha smoothie. En het matcha is, ja, dat groene thee eigenlijk. Dat is letterlijk wat het is. En de derde is pumpkin spice. Smoothie nummer 1. Nutella smoothie. Smoothie. Daarvoor gebruik ik natuurlijk alle basisingrediënten. Dus eerst banaan, water, bevroren groenten. Bij deze doe ik dan even broccoli. Je kan zelf kiezen wat je wil. De avocado.
Wat ik dan er nog meer bij doe, is cacao. En hazelnoten. En dat is het ongeveer wel zo. Want meer heb je niet nodig voor een Nutella smoothie. Want dat is gewoon cacao, melk en... Want het cacao, melk en... zo, en hazelnoten. Inderdaad, goed zover. Smoothie nummer 2. De matcha smoothie. Eerst doe ik dus alle basisingrediënten. Die gooien mieten weer bij elkaar. Dan weer bevroren groenten. Bij deze doe ik dan boerenkool. Ja. Wat er nog meer in moet is macadamia noten. Natuurlijk matcha poeder. Vanille poeder. Of vanille extract. Ook nog een heel klein beetje kardemom. Dat was hem. En dat blendje. Dan heb je je fantastische, heerlijke matcha smoothie. Oké. De derde. Pumpkin spice. Je kan dit dus doen met pompoen. Maar je hebt niet op heel veel plekken pompoen uit blik. Want dat is makkelijk. Anders moet je dus pompoen zelf roosteren in de oven. Je kan gewoon zo'n hele fles pompoen of een normale pompoen. Met schil en al zo in de oven gooien of in de magnetron. En dan verwarm je hem en die kan je gebruiken. Hetzelfde doe ik altijd met zoete aardappels. Het is kleiner, het is sneller. En je hebt dan niet gelijk opeens een heel grote pompoen die gaar is. Dus ik gebruik er altijd zoete aardappel voor in plaats van pompoen. Dus, de zoete aardappel, daar prik je dus met een vork rondom gaatjes in. Gewoon in de schil. Dan leg je hem in de magnetron. Voor 5 minuten op de allerhoogste stand. En dan is die klaar. Is die echt bloedheet. Maar dat maakt niet uit. Want je hoeft dat niet de dag ervoor te doen. Als je dat wil doen, dan kan je dat zeker doen. Maar ik doe het eigenlijk altijd in de ochtend. Want ik ben altijd heel erg random met uitkiezen wat ik ga eten in de ochtend. Dus ik plan dat ook nooit van tevoren. Dus dan heb je een superhete sweet potato. Die moet je dan even doormidden snijden. Dan lepel je die sweet potato eruit. Waarom zeg ik sweet potato? Dan lepel je de zoete aardappel eruit. Die gooi je in de blender. Dan doe je er even wat koud water bij. Daarna dus al die basisingrediënten. Dit keer doe ik bloemkool. Lekker neutrale smaak. Hartstikke top. Wat dan ook nog meer erin moet is koekkruiden. Dat is dus een beetje die pumpkin spice-achtige smaak. Je kan die ook zelf maken. Wat daar dus in gaat is kruidnagel, kardemom die plet ik. En dan breek je hem open en dan kan je die zaadjes gebruiken. Die gooi ik dan ook altijd gewoon in de blender. Doe alsjeblieft niet te veel in, want dat is super heftig. Kaneel, gemberpoeder, nootmuskaat en wit peper. Nou, ik zou zeggen, koop gewoon koekkruiden. Wat je dus nog meer erin moet doen, zijn walnoten of pekannoten. Dus de walnoten, pekannoten, die zorgen een beetje voor zo'n lekkere warme pompoen, pumpkin spice, pompoenachtige walnoten, pekannoten taart. Gelul, ik ga in mijn nek. Dus super simpel. Dat zeg ik altijd, hè? Super simpel. Maar ja, ik maak ook altijd best wel simpel eten. Bij alle drie de smoothies doe je er dan een lekkere topping bovenop. Ik maak vaak zelf granola van havervlokken. Je hebt ook speldvlokken. Maar je hebt ook van die zakken waar meerdere soorten vlokken in zitten. Maar het moeten wel echt hele vlokken zijn, zoals ik laat zien. Die meng je dan met cacao en agave of maple syrup. Gewoon een zoete vloeistof. En dat, zodat het een beetje gaat plakken, ook een beetje rijstolie. Ja, ik gebruik wel rijstolie en geen kokosolie. Dat moet je even goed husselen. En daarna leg je het allemaal neer op een ovenplaat. En dan moet je hem echt op maar 50 graden of zo zetten. En dan best wel lang. Wel echt iets van 3 uur. Als je dat dan hebt gedaan, dan zet je de oven uit en laat je hem gewoon staan. En je denkt eerst dat het niet knapperig wordt. Maar als het dan opdroogt en koud wordt, dan wordt het allemaal wel knapperig. En daarna gooi ik er kokosvlokken doorheen. Cacao nibs en noten. Wat je maar wil. Dan heb je een hele lekkere granola. Dus dat is even een... hele snelle, heel snel receptje tussendoor. En dan kan je lekker gaan ontbijten, jongens. Super chill. Dat zeg ik ook altijd. Super chill. Het is zo leuk als je in de ochtend gewoon kan uitkijken naar je ontbijt. En ik heb ook af en toe heel erg zin in hartig ontbijt. Van mijn hartige ontbijtjes komt sowieso nog een andere video. Maar nu houden we het even hierbij. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En dat jullie hiervan hebben kunnen genieten. Jongens, dat was hem. Ik vond het weer gezellig. Met jullie allemaal. Ja, ik zie jullie volgende week gewoon weer.
Tot de volgende keer, jongens. Stay tuned. Mwah.